soms sta je in een dorpscafeetje en soms sta je voor dik 5000 mensen. Ja, het is fantastisch hier. Vorig jaar ook hier geweest. En het was een enorm superfeest vorig jaar. En nu zie je het gewoon. Ja, het kan eigenlijk niet mooier zijn, denk ik, voor TV Oranje. Fantastisch. Ik vind klein publiek gewoon, dan moet je alles zelf doen. Echte mensen kunnen pakken. En nu met groot publiek, zoals hier vanavond, is het fantastisch als je die mensen kan pakken. Ze zingen mee. Een teken dat het dan toch te horen is. En dat ze je nummer kennen. En dat vind ik heel belangrijk. We zijn bezig. Het was eigenlijk de planning om dit jaar al een single te maken met een album waarschijnlijk. Maar wegens omstandigheden met mijn werkverandering ga ik een ander werk doen waar ik dus meer feesten ga doen. En dan heb ik wat meer dingen te doen. Dat wordt dan geschoven naar volgend jaar. Echt een stemming maken, daar sta ik eigenlijk minder mee bekend. En dat houdt in dat ik gewoon echt mensen wil van maken. En dat probeer ik nu ook tijdens het zingen, maar ook niet met mijn werk wat te doen. En we hebben een goede afspraak. En dat loopt. En per 1 augustus gaan we beginnen. Ik ben volgend jaar 15 jaar bezig. We hebben grote evenementen staan waar we optreden hebben. Maar dat houdt in dat we volgend jaar een eigen avond gaan geven in Maasland. En uiteraard zullen we daar een mooie kennis geven bij TV Oranje. Is het nu makkelijker of moeilijker? Moeilijker. Ik denk dat er heel veel mensen komen, zeker jongere mensen, goede zangers en zangeressen. Maar die bij Radio NL of bij TV Oranje te horen en te zien zijn. En dan merk je gewoon dat er heel veel talent in zit. Maar vaak toch de oudere mensen, ik dan een beetje toch, hoop je toch wat mensen kunnen schuiven. En vaak mag je dan het slotavond afmaken en dat is fantastisch.